De tentoonstelling Unzipped over de Rolling Stones komt in 2023 terug naar het Groninger Museum. Weinig mensen hebben de tentoonstelling kunnen zien omdat het museum door de coronamaatregelen veel gesloten moest blijven. Unzipped verhuist op 18 april naar het Franse Marseille, dus het Groninger Museum had niet verwacht dat ze de tentoonstelling daarna toch nog zouden kunnen laten zien. Er is ook niet eerder over gesproken, maar toen Andreas Bluhm, onze directeur van het management, hoorde dat dit tot de mogelijkheden behoorde, heeft hij dat meteen serieus genomen en eigenlijk ook heel snel besloten van dit gaan we gewoon doen. We vinden het natuurlijk helemaal te gek dat het in 2023 wel door kan gaan. En hopelijk is dan de coronapandemie helemaal verdwenen. En we kijken er nu al naar uit. En het moet nog even landen. Het nieuws is nog vers, ook bij het personeel. Maar we hebben er zeker zin in. Ook voor de Groningse fotograaf Andy Zuidema was het een teleurstelling dat het museum zo vaak dicht moest blijven. Zijn foto's zijn onderdeel van de tentoonstelling. Ja, ik vind het geweldig, die doodzonde hoe het nu is gegaan. Zo'n grote tentoonstelling. Het was de eerste keer dat ze in Europa waren. Ja, door corona is alles anders gelopen. Dus het is geweldig dat nu iedereen wel de kans krijgt om hier te komen. Tot nu toe hebben 20.000 mensen de tentoonstelling kunnen zien, terwijl het museum van tevoren zo'n 200.000 had verwacht. Een financiële strop dus. De onzekerheid, de teleurstelling. Rolling Stones Unzipped is niet zomaar een tentoonstelling die je weer tevoorschijn kan halen. Met name de onzekerheid van kunnen we het nog goed afsluiten? Kunnen we toch nog een paar weken op het laatst toch nog open zijn voor de mensen? Ook de bezoekers die zo graag willen komen en die keer op keer slecht nieuws moet brengen. Van we kunnen toch nog niet open. Dat is gewoon niet leuk. En we zijn blij dat we nu weer even positief nieuws hebben. Ik vind het voor het museum veel erger. Ik vind het al een enorme eer dat mijn werk hier aanwezig is. Ik vind voor hun de financiële schade die ze lopen, alle moeite wat ze hebben gedaan. Hè. Er is een hele looproute gecreëerd, er is een trappenhuis gecreëerd. Ja, ze hebben zo erg hun best gedaan en dan gun je dat geen één. Maar nu is het geweldig dat 2023 gewoon terugkomt en hopelijk hebben we dan weer echt het oude leven terug. En dan is alles weer normaal en dan gaat iedereen genieten, 100% zeker. Je zei het al een beetje, maar heb je er zin in? Ja, zeker. Ja, was het maar alvast zover.